Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Mijn Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hoort vanuit het Omroep Friesland Café. Mijn bijzondere gast die ik intussen ook al een peer hier ken. Een echte muzikant in hart en nieren. Eigenzinnig, eigenwijs. Maar dat bedoel ik echt op de positieve manier. En Oran weekend, en ik mocht er ook bij wezen, presenteerde hij hemzelf toch wel een beetje op een nieuwe manier. Is de wedergeboren, een heropstanding? Of is het heel wat oors? Ik zal het hem vragen. Wiebe Kaspers, want die gaat nou qua muzikant in ieder geval trot leven onder de naam Kaspar. 3 albums verder en altijd mijn muziek dwaande. Wiebe, welkom, mooi dat je best. Dankjewel. Ja, dit is het eerste interview onder een nieuwe naam. Ja. Ja. Is het al wat wend of net? Nee, dat met nou blikken, maar nee, het viel goed. Het viel heel goed. Ja. Kaspar in ieder geval. Jarenlang drukte West mij Wiebe natuurlijk als band. Even naar de algehele gemoedstoestand, hoe is het? Ja, goed. Als dit nummer niet heeft, werd van mij begonnen binnen, dan gaat het met mij heel goed. Tenminste, nog even daarop. Ze modelleerden dus in het einstuk steeds een hele toon omheeg. Tenminste, in het akkoord, maar qua toonsoort een hele omheeg. Dus in dat album van Silk Sonic zit zo volle mooi. Nou ja, dat is het heel goed, dat album. Toen ik dat jaar, toen dacht ik van, want ze hier de eerste single We Leave the Door Open. Nou, dat is briljant. Ongelooflijk dat dit werkt in. Is toch een leek uitlezen wat er zo briljant aan is? Nou, dat is heel lastig. Ja, het is qua productie gewoon enorm goed. Het is smaakvol in alle instrumenten die erop zitten. Ja, de teksten, het gaat net per se over hele diepe dingen. Alleen dat hoeft bij deze muziek net, omdat het al zo vol zit met al die dingen. Alleen het zit zo vol, maar toch heel toegankelijk. Als die drumfills juist, hoe die aansluiten op de zang, dat is echt formidabel. Geen slachtafvallen, zeg maar. Is dit zo'n ultieme plaat? Ja, absoluut. Ja. Ja. Maar eigenlijk net de minste, Bruno Mars. Bruno Mars en Anderson .Paak, ja. Ja, en die laatste is misschien nog net heel vrolijk van hem, maar in de muziekwereld... Ja, ik kom nog net, maar... Ik hier een heel prongelijke pik, een beetje van hem, ja, die ook daar. Ja, oké. De kende eruit heen, maar toen hij dit deel zette, denk ik... Ja. Ja, Bruno Mars kent iedereen natuurlijk wel. Alleen nog... Ja, De sound komt bij Parkway. Oké. Ja, als je de werk denkt, ja... Ja. En ik ben, nou, ik ben helemaal voort, geven voort als muzikant. Ja. Kendrick Lamar, hij kan ontzettend goed. Ja. En als die producties juist, dan kist ik jaren dat die wel heel goed naar het paak luisteren gaan. Ja. Ja, dus Ja. dat vind ik wel. En wij pakken het en wij hebben, nou ja, op dat onderzoek volgt nog. Ja. Kist u normaal naar dit soort platen luisteren? Of is het voort inderdaad, octaaf dit, modulatie dat? Ja, dat is voor mij... Kijk, als het zo kleurentjes ik toon. Tenminste, ik heb het absoluut gehoord. Dus ik jaar altijd vrij theoretisch wat er gebeurt. Maar ik vind het zelf wel heel fijn. Want als zo'n die hindertjes de kleuren likken, had ik nooit een jaar. Dus voor mij is het er gewoon... Ja, hoe moet ik het lezen? Ik jaar in principe gewoon alles wat er gebeurt. En dat vind ik heel erg mooi. Vooral bij dit soort muziek waar heel veel in zit. Is nog normaal naar muziek luisteren? Nou, ik merk wel dat ik dat steeds beter ken. We gaan straks bijvoorbeeld luisteren naar, want ik mocht wel nummers kiezen. Draaien zelfs. Ja. Van nou, Eva Cassidy. Nou ja, daar zit dat is Jonathan Fields of Gold. Daar zit net theoretisch net heel veel in. Dat is gewoon eigenlijk redelijk simpel. Alleen hoe zij dat zongt, dat is dan kan ik wel janken. Maar dat lijkt dan meer onder de intonatie van haar stem dus. Ja, het algehele gevoel. Liefhebber gewoon. Ja, maar hoe de gitaar erbij speelt, het is het algehele plaatje. En ik merk dat ik dat nou wel beter ken als Fjouwrielin. Is dat de ervaring? Of? Nee, mijn gevoel is meer Iepene. Wie is het krampachtig? Nou, misschien wel. Ja, ik denk het wel. Ik denk dat mijn vriendin daar heel goed over oordelen kent.
Nee, ik houd altijd wel heel erg krampachtig vast aan dingen. En dat ben ik redelijk kwijtrekken. Want ik ga er nog steeds wel vast. Omdat ik dat perfectionisme altijd wel eigenlijk wel heel erg fijn vind. Want daardoor weet ik dat het oké is wat ik doe. Tenminste, dat gevoel heb ik. En nee, ik kan wel... ik wil meer genieten van wat er al gebeurt. Ja. We beginnen aan verder op in. Ik op de muziek en natuurlijk... Oh ja, en ik heb... Sorry, ik onderbreek je alweer. Ja, nee, dat is dit Ik heb programma voor het gesprek wat stilgrind heb ik wat van die mijn om. Dus misschien kist er wat van die koffie in het dan land. weer gewoon omkocht. Ik pak het straks uit, dank u Dat is wel. goed. Dit kinderroos is een fles drank. Ik zit het verhaal ervoor en bij lezen. Ik ben geen manager van wie ben mij hiermee vregen om zijn presentatie van Caspar aan de weekend te presenteren. Dat ga ik Sardinië. Want ik vind die fantastische muzikant. Dat is nog een aardig meester. Zaterdag gaan wij een mooie Jonnehoorn. Absoluut. In Kaag, in de de Maag. Maag, ja. Hier in het hartje van Leeuwarden. Prachtige locatie ook. Heel mooi, ja. En ik ben dan mee wat levenswater, bing bang. Zit de vrouw blind, we beginnen altijd van te snurken. Maar- Oké. En dank u wel. Ja. Geen probleem. Nee, ik denk dat wij wel praten horen. Want het komt door de Get Today, over de muziek. En wat drilt hij? En waar komt wij? Qua muzikaliteit wordt de gast nogal intussen nogal overdienen. Wiels nog maar van bouwen in 1990 best. Ja, 1990, ja. Ja. Dus best gelukkig nog een heel jong mens. Ja, zoals je sto dat, Ja. maar... We beginnen straks te praten. We hebben het dus met Bruno Mars en Silk Sonic. Prachtig. Zet hem eens op, zoek ze. Zet hem eens op en dan mij eerder opgezien. Misschien net goed voor het gehoor, maar dan juist echt al die productionele trucjes. Ik denk, Ja. en dat blijft het staan. Ja. Ik denk dat het is. Egenticht. We knal je de freak uitheen. Ja. Het dan nog toegankelijk te horen Precies. voor Ja. iedereen. En het album wordt dus een soort van presenteerd. Toch, hoe heet het nou ik weer? Nou, ik zie naam kwijt. Die bassist, Butchie Collins. Butch Collins. Ja. Ja, Op een hele leuke manier. dit is de absolute top. Ja, Champions League van de wereld. absoluut. Absoluut wat popmuziek ommaakt. Nee, heeft dit trouwens, dit soul, funk, wat is het? R&B, urban? Ja, ik ben dus iemand die... Ik ben net zo'n hokje drukker, hè? Maar Nou, ik al helemaal, omdat ik er net zo volle verstand van heb, van genres. En meestal vreeg ik mij wel eens van, goh, wat voor muziek maak je zo? En dan zeg ik, ja, ik maak eigenlijk gewoon muziek. Veskes. Ja. En dat ervaar ik heel erg bij dit album van Silk Sonic. Het is gewoon muziek die heel erg sprekend is en gewoon heel erg mooi is. En dan maakt het, ja, ik ben er echt net bezig met wat voor genre het is. Dat vind ik gewoon jammer. gaat Eigenlijk. erin als koek. Ja. Ja, mooi hoor. We beginnen Nijsandij. Ja, dat is al heel lang geleden. Ja, toen was je nog jong, hè? Toen ben ik echt jong. Toen was je nog jong, ja. Van de Periflint. We praten er straks even over. Met het echt? Ja, dat komt net door. Oké. Wiep Kaspers. Dreamde van een vrouw die op de allerhoogste berg stier. En doet ik poppen weer alles op je hier. Doen ze samen bij mij wonen. Elsen ik het voort. Elsen ik het voort. Elsen ik het voort. Ken ik net altijd. Ken ik net altijd. En zeg haar net hier. Maar de nekken nog hoor. Geen raad voor zijn ben, maar wat dremerig verstaan. En wie al te let, doet zij blikken. Ik wil alle sterren zien. Ik wil alle zeeën jaren. Ik wil alle kruisen vielen. Maar wat is de bestemming van een allergiersterboer? Slacht hij uit loning en bloe ik al in het oer. Dat je dit nu leest, heb ik me altijd steeds vermand. Lief bij het
vloed op Leutje maar voetsmiet. In een brievenbus. Het album Nee San Dij van Wiebe Kaspers. Het is een beetje een oesjoch van alle noemers die daarop staan. En ik draai het omdat hij hier Joert te gast is. En als het mist haast, hij is van zeg maar, Wiebe als bandnaam oergang naar eigenlijk een nieuwe vorm, om het zo maar zo te drukken. Kaspar, ik aan wijdwijdig hoe praten. Maar eerst maar even toch hoe dit soort muziek. Want welke fase wie dit voor die muzikaal zien? Het is die eerste album. Ja. Het is ja, we gaan kijken door hokjes, liever net. Maar dit zit nog een beetje in de jazzhoeken. Het zit redelijk vol jazz in, maar ik krijg... Breekjes, solo's zitten ertussen. Ja, ik merkte... ik ben begonnen met Feels of Gold in het Fries, maar. En ik speelde toen met Siep. En Siep zei van, nou, dat nummer moest uitbrengen als single. Strikersarrangement bijmaken, dat was heel fijn. En ja, toen dacht ik van oké, ik wil wel graag een album opnemen. Dus ontschreeuwen gong. En ja, als ik zou waarom zeg wie ik vrij bleus is, maar gewoon waar moet ik oerschreeuwen. En ik hier, het is nou wel heel fijn bij dit moment dat ik naar Kaspar ga, ken ik een beetje waarom zien op oké, hoe is het ontstaan. En er zitten al heel veel dingen in dat album eigenlijk qua onderwerpen. Waarvan ik denk van ja, daar wil ik dus nou weer maar verder. En dat heb ik een beetje verwetteren. Maar er zit ik heel veel dingen in waarvan ik denk van nou, dat is 2015 en dat mag prima 2015 Blue. Ja, ik zei die kan moeilijk zien. Maar nee, dat. Maar waar is dit opname toen? Welke muzikanten? Daan en Florian. Ja. En ik speel al heel lang met Florian. En die zei van, nou, misschien een keer met Daan spelen. En ik hier zit van, ja, maar ik speel hier wel maar een orendrummer. En ik ken Daan helemaal net. Maar Florian zei van, nou, nog je daar nou gewoon een keer uit bij een repetitie. En in 4 seconden wie het eigenlijk al creëerde. Dat ik viel van, oké, dit viel gewoon heel prettig. Ja. Ja. Nou ja, die spelen nog steeds met elkaar. Ja, zeker. Dat zei ik nog. Jorvert zit er achter die namen. Ja, dat klopt. Hoe lang is te winnen? Nou, ik ben er alweer. Oh, doe jij de winners? Ja. Ja. Ben je in Fort West? Ik ben in Fort West. Ik ben er opgegroeid tot... Nou, ik heb tot mijn sectie daar wennen. Toen in Zwolle wennen. En nou zo'n vorig jaar weer waarom. Waarom? Ja, nou ja, ik zie het al langer. Nou ja, mijn huidsmakelaar en ik vreeg hem: goh, wat met dat hoeskastje, wat met dat hoeskastje. Zo best dan wat om die hindertje. En toen kwam er een hoes. Nou ja, er zie je een hoes op de markt onder te komen, is maar in Jorvert een heel mooi plakje. En mijn huid wist net zo goed wat hij daar nou maar moest qua prijs is maar. En op een gegeven moment, die vrouw die te wennen, die koer ik wel. Dus ik heb binnen uit daar west en vreeg van: goh, had je ooit voor geen. Zou je dan ongeveer denken willen? En zij dat kan bij boeten Jorvert, een kilometer de boeten, een kilometer boeten Baard, een kilometer boeten Mantgem. Dus we kunnen een beetje kiezen waarbij je jaren willen. En dat vind ik heel prettig, want ja, dat is in het weekend heel volle voort. Dus ik ben altijd voor dat we orenmeester een feestje hebben. Dus als er merk is in het dorp, dan ben ik voor het. Want ja, er ben aan optredens. Ja. Dus ik vind het heel prettig om boeten het waar te wenen, omdat ik zoveel sociale contacten in de muziek heb. Dan is het fijn om op een rustig plakje te wenen. En ja, dus dit kwam zo heel mooi uit. Ja, oké. Ja, maar wel oppervlakte dus. Oppervlakte, ja. Absoluut. Vind je dat lekker? Heerlijk. Ja, hè? De grote leegte, om het zo maar te drukken. Als ik elke keer dat ik thuis kom, jongens van optreden, denk ik van, goh, wat fijn, wat een rust. Ja. Maar we staan heid. Dat klopt. De rust is voort. Ja, echt. En maar hoop je dat het BN het lekker leuk vindt, die vrijjaarden. Ik denk het wel, ja. We hebben een heel groot team, dus dat is zo mooi. Ja. Dus een soort dream komt uit. Absoluut. Hoe is die jeugd dan? Hij je makelaar? Ja, en mijn mem die werkt bij de Friese Academie. Dus dat Frieske is ik maar de paplepel ingegoten om het op zijn Hollands te zeggen. Ja, zoiets. Maar nee, een heel veilig. En daar ben ik heel blij om. Ik heb gewoon heel veel vertrouwen om gekregen. En een echt dwarpse jeugdhorst is maar. Ja,
Het was heerlijk om gewoon naar... Sledjes springen en Ja, nou, ik ging een hele bal beste op het vriend. plein, Ja, voetbal op het plein, op het veld en graven bij mijn vrienden. Is maar dat, ja, machtig. ja, Leuk. ja, mooi. Boeten, lekker boeten. Ja. En dat in Jorvert. Ja. Ja. Wat staat er thuis op? Wat er radio of aan de platen? Nou, ik heb net een hele muzikaal diverse jeugd gewoon. Dus die is Paul de Leeuw die op, Agda de Munnik die op en Radio 2 die op. Dus elke keer wordt het op 2000. Dat wie wel altijd een ding. Ik ben nog Greatest Hits Honda. Dus, Ja. Dus ja, op zich ik een redelijk veilige muzikale opvoeding is maar. En ja, eigenlijk pas op letterleeftijd ben ik gewoon luisteren naar Michael Jackson en dat soort dingen. En ik weet, ja, mijn broer die is oorlijk ouder, die zit in de kamer naast mij. Slecht isoleerde wanden en dan draaide hij er hier 90 techno-hits, is maar. Oh, En ik zie dan op mijn computer mijn hele liedje speaker Simon Garfunkel te luisteren hoe zij die het was stemmig die en daar die ik dan de derde stem bij. Dus dat weer een beetje hoe ik de muziek beleef. Vooral jongs af aan al, een soort nieuwsgierigheid van ik Ja. gewoon luisteren naar muziek. Nou ja, Ik vond de neiging al wist misschien dat eerst eens mee bezig bent, dat is te analyseren eigenlijk al. Ja, nou, toen ik 4 zette de Borlje hun piano bij de dik. En toen had mijn mem ervoor zorgd dat hij bij Husbink kwam te staan. En toen ben ik als liedjonkje... er is een foto van dat ik krek uit de badkamer kom zonder mijn autobroekje en dan gelijk al bij die piano staan. Wat die foto is, weet ik nog steeds net, maar die is er wel. Alles op. Op feestjes. Nee, en toen ben ik op die piano begonnen te spelen en toen al vrij gauw op muziekles. En toen kwam ik er vrij snel achter dat ik, eigenlijk altijd een festje op de radio is wel jaar wat er gebeurt. Dus al heel snel begon ik mijn festjes na te spelen van cassettebandjes. Het eerste festje wat ik na speelde wie Drops of Jupiter van Train. Dus dat is wel grappig. En ik vrij snel al begon mij wat festjes screwen. Maar gewoon in hele lichte vorm. Maar, Nou ja, oh. En ik hier een blikje, gewoon een normaal blikje, is maar wat bandjes zien zitten. Die hier ik links zetten in het midden een trom. En ik hier nog een bekkentje. En dan ben ik toen ik denk 8 ben ik daar wat op drum gong. Toen kreeg ik op mijn zien een drumstel. En mijn mem speelde vroeger gitaar. Dus dat heb ik toen al vrij snel oppakt. Dus ja. Dat is een beetje de basis. Ja. Want ik het klassieke geval op middelbare squallen in een squalband zitten? Of? Ja, toen ik bij Snede zie het is daar op een gegeven moment toen ik in de 4e zie denk ik een bandje oprichten. Dus daar ben ik gelijk instapt. Maar die is toen drums? Nee, piano. Ja. Ja, maar dat wie van mij de eerste ervaring met te gitaar spelen. Want ik speel altijd alleenig. Guus, lekker op de zolderkamer om het zo te drukken. Mijn eerste optreden. Met mijn broer. Ja. Wie mocht het loest? Nee, daar kon ik net zien op. Nee? Nee. Nee, en mijn eerste optreden wie ik in een restaurant De Molen in Vrouwbuurt. En daar zie ik dan, want omdat ik alles naspelen van cd's, hier ik een radioman om al mijn cd's die ik erin eerder op gezien en bijspelen. Ja, dat kost het nog net helemaal zelfstandig. Nee, maar van mij moest dat zijn. Dus dat wie eigenlijk altijd voor ons zich heel raar. Wie is dat voorgekregen trouwens? Wie is boekt? Of Nou ja, Frans Douwe Slot die speelde daar altijd en die Koen net. En pianist, hè? ja, klopt, hele goede pianist. Ja, een En hele goeie. Ja. de boorman van dat restaurant wie dan weer een directe collega van mijn huid. Dus zij is dat denk ik De ontstaan. eerste keer. Ja, Ja. dat ze dan zitten spelen op Chris June en dat is op een gegeven moment. Nou, mag ik nou maar zeggen. We hadden een briefje van 50 tussen de toetsen en ik weer 15, dus ja, 50 euro. Ja, dat ben je miljonair. Ja, absoluut. Je kunt stoppen. Dus dat weer wel heel mooi om uit te matchen. Dat smaakt voort naar meer. Ja, een jaar daarvoor zit ik bij Paul de Leeuw op televisie in de uitsturing. En mijn droom was altijd om pianist te worden bij een bekende zanger. En ik luisterde vroeger heel veel naar de kast. En nou zit ik tegen keer per jaar massief op het podium. En dat is elke keer dat ik denk van, dit is zo bizar dat ik vroeger... Ik was hier als 8 jongen toen ik een Nijendijk bijvoorbeeld uitvoerde hier. En toen kreeg ik op mijn die bladmuziek, een boek met bladmuziek van de kast.
Zie je daar, zie ik nog het intro van een nijerij, maar dat klopt helemaal net wat er stier. Dus toen was ik al bezig met dat naspelen van die muziek. En nu zie ik mij op het podium, dus dat is wel heel grappig. Ja. Ja. En ook Paul de Leeuw nog een keer dus. Ja, dat hebben we dus in 2004 stiek met Paul de Leeuw in zijn uitsturing heb ik hem begeleid. En ja, dat vind ik heel bijzonder. Wie is dat te wonen kan? Ik ging hem een mailtje sturen op Vreeds. En teasers zie ik daar in de uitsturing. Ik ben weer, kom het jaar weer. Ja, ik wil graag een stukje spelen. Nou, komt u maar. Ja. Ja, toch prachtig. Maar de taxi ophellen zelfs. Zo. Ja. Oh, dat is een behoorlijk einde. Ja. Mooi verhaal. Straks de vierde roer. Nou, de eerste te leven. Fields of Gold. Eva Cassidy. Ja. Dit is de perfectie voor die. Dit is echt, dit is fabuleus. Ja, dit is klaar. Als voor de meesten thuis dat je hem nou luistert, zet de radio, dat is eigenlijk verplicht bij dit nummer, op het allerloedst. Doch gerust in de hand dan in de heren, vingers in de heren, maar dit met gewoon kei en keihut. You remember me. Ja, prachtig. Fields of Gold. Skreun toch Sting. Uitviert in dit geval toch Eva Cassidy en de all-time favorite van mijn gast, Joert. Het krijgt eens keerkelast. Wiebe Kaspers is Joert de kast. Omdat hij muzikaal onder een oren nam het trokje. Het Kaspar. Komen we straks nog wijdwijd goed te praten. Maar eerst maar even dit nummer. Du hast het Gouden Field opnaam. Ja. Destijds. Ik krijg er wel wie te eigen Ja, van. ik sorry. Prachtig man. Ja. Tenminste, waarom komt dan die vraag van Jedderik? Ik heb 2 jaar in voor het eerst een ervaring gehad dat ik een nummer jaren in een auto ried ik en ik moest de auto aan de kant van de dik zetten omdat ik gewoon in één keer de tram die streamde eruit en dat heb ik eigenlijk nog nooit gehoord. Dus het is wel heel fijn voor mij dat het nou wat stroomt of zo. Ja, mooi man. Wie is het net heel huberig voor om dat nummer te coveren? Nee. Is dat een soort heiligheid van mij die West naar Roende was te komen? Hè? Ja, klopt. Dat was bij dienen. Hè? Nee, ik jerde dat. Ik ben er toen op mijn studentenkamerke. Ik jerde dat nummer. En toen dacht ik van ja, volgens mij, ik wil hier wat mee doen. Omdat wie kreeg in mijn omjouwing verstaan. En toen dacht ik van hey, dit sluit er heel, of de tekst sluit er daar heel erg op ons, is maar van mij. En ik dacht van dit wil ik graag in het Fries van mezelf oerzetten. En toen speelde ik dat bij een live optreden met Siep bij wie. En Siep die zei van, die ziet het publiek, die zei van dit nummer moest uitbrengen. Dus zij is dat toen ontstaan. Ja, dat is, Maar ik ging net zoiets van, ik mag je net aankomen. Nee, dat kan niet Nee, rollen. Hè? mocht er uiteindelijk net aankomen. Nee. Ja, het levert ik voor een vette ruzie op. Hè? Ja. Ik denk net mijn Sting persoon, maar met de platenmaatschappij. Ja, nou, ik heb dus Sting zijn vrouw opbellen. Dat is echt weer, ik heb op een gegeven moment... er weer dus ruzie, of tenminste de platenmaatschappij... Lange jochten, et cetera. Ja, Sony ATV het in Nederland dit verbeen. Hoe kwamen ze erachter? Via YouTube of zo? Nou, nee. Ik speelde toen maar G en Siep. G. Reinders. En G. Reinders die wil heel graag... Of die steunde mij. En die wil heel graag dat ik hier misschien inkomsten aan krijg. Omdat hij het zo mooi vond. Dus hij hier toen bij Sony vregen van... Goh, maar hij de ruchten is maar... Of nou, net de ruchten hebben. Maar maar hij dit legaal dwan. Want dan zoek ik er Sena van krijgen. Ja, kijk, een deel ervan. Hè? Dus, ja, maar goed, dat mocht absoluut net. Nee. Uiteindelijk, want ik hier de tekst een beetje verloren, de akkoorden een beetje verloren. En toen zei eigenlijk, werd ik nog in contact met een advocaat in de muziekwereld. Die zei van, als nou de melodie ik een verloren is, dan moet het wel. Dus ik heb de melodie verloren. En nou ziet het ik op Nice and Die, maar onder een oren titel. Maar goed. Maar... Ik dacht van ja, waarom zal Sting zich bemoeien met zo'n liedse artiest in een provincie, in een heel iets landje als Nederland. Dus ik met gewoon contact met Sting zieken. Dus ik heb met mijn live concert West in Ziggo Dome, de hek Sting het, tenminste, ik heb een beveiliger gevraagd van, was dit cd'tje even aan Sting Jan? Dat heb ik niet, nou ja, natuurlijk niks gehad. En toen dacht ik van, ik met gewoon maar hem bellen. Gewoon hem vrede. Dus ik heb een opnameapparaat omzetten en ik heb
op een website het nummer vond van zijn vrouw. Dat is die gewoon publiceerd. Nou, ik ben redelijk handig met het internet aansturen. Maar toen kreeg ik net zijn vrouw aan de lijn, maar toen kreeg ik de beheerder van het landgoed, Wetsting Wennet, of nou ja, onder oren Wennet. En ik al je live video's van zijn album Ten Summoner Tales opnam hier. Dus die kreeg ik gewoon een lijn. En toen heb ik het verhaal die en in mijn gebrekkig Engels en hem vregen van, goh, zou je dit van mij vregen willen? Nou ja, toen heb ik het nog een keer op de mail zetten en viel er niks meer van ja natuurlijk, maar ik dacht, ja, ik won alles er rond dan om contact met die man te krijgen. Ja, en Grudde kon zoals stellen als hem ooit eens een keertje inkomt dat hij direct niks van weet dat het omdat het net trojjongen is. Maar ik zou gewoon tro-drama. Ja. Op zijn oldschool Jorveters gewoon dwarsbongel. Ja, nou, what a story inderdaad. Maar goed, even terug waarom... ja, ik denk ik ga stem benemen. Is de intonatie van haar stem bij zijn nummer? Ja, als hij zong krijg ik wel een piekenvel, maar... Deze uitviering van Eva, rekent u dus nog meer dan die van? Ja, volle meer. Ja, nee, dat is gewoon de sfeer, de kalme sfeer en haar stem die er terug in prikt, haar dynamiek. Ik heb theateropleiding die in Arnhem en daar lees ik gewoon heel erg van, oké, veel heel erg, of geen bij die naai was veelst en lees dat erin en dan moest gewoon onder het performen gaan zonder dat het te dicht bij die komt. Maar je merkt gewoon als zij het jongst dat het terug haar hele lichaam die tekst gaan is, zeg maar. Ja, maar het was stevige muziekopleiding gewoon. Ja, nou, een opleiding conservatorium in Zwolle en een master nog. Ja, en een master muziektheater, mooi ballet in Arnhem. Ja, best je ooit bang geweest vanuit die studie, vanuit het wat theoretische misschien ook, om te versoepen in te volle details en te ingewikkeld te worden? Want dit is wel hele toegankelijke muziek. En nou, de wie Arno de Sneun... En Jerk het ook nog steeds. De melodie en de... De wie Arno de Sneun die het mij daarvoor was kwam. Nou ja, ik leer het beter beheersen, denk ik. Of beheersen in de zin van dat ik het inperken kan. Wat ik gewoon naar streef in mijn muzikale leven is het perfecte versgemaatje. De perfecte melodie, de perfecte akkoorden, maar de perfecte tekst. En ik kom er steeds meer achter dat ik daarvoor gewoon heel volle aanbouwen met en schaven totdat het er luidt. En ik heb er wel heel erg les van bij het schreeuwen, omdat ik al heel snel dingen voortgooi. En dat vind ik wel prettig, want dan weet ik van oké, als er wel een keer een vers is of een idee is die het stoon houdt, dan is het ook oké. Dan is het goed. Ja. Heb je dat wrakselpartijen, dat soort screw-sessies? Ja, maar ik vind puzzel wel heel erg leuk, zeg maar, daarmee. En ja, ik vind het proces, hoe sfeer het is, want het is bij mij het al wat sfeerder als bij horen, singer-songwriters heb ik het idee. Vind ik het wel, het jouwt wel heel volle, als het dan één keer lukt is. Kist de band Snarky Puppy? Nee. Nou, dan staat nog een keer. Als mij maar zijn voorlichten nog. Er is een, want die wil ik eigenlijk uitkiezen, maar dat is al zonder zang, is maar instrumentaal. Die hebben een album maken met Metropool Orkest, dat heet Silva. Dat is zo weergaloos. En zij, nou, dat zijn redelijk ingewikkelde stikkens, is maar. Het is echt wel muzikantenmuziek, maar dat is ongeveer de beste band die er bestaat op de wereld. Keer was Sisse eigenlijk. Qua als nou is maar echt vanuit de muziekwereldjes. Ja. Betere Slayer dus? Nou ja, goed. Nee, ik zit ouwe. Qua beheersing van het instrument, ja. Maar dat beetje freaken dus? Beetje freaken, maar die schreeuwen dus machinaal melodieën. Die gaan machinaal zitten, melodieën spuien. En die gaan dan voort. En gewoon de stijl in rennen. En dan de melodieën die dan boven de komen. Die hingenbluwen? Die hingenbluwen, die lezen ze dan vast. Dus eigenlijk heel slim. Dus zo probeer ik dat ik een beetje om te pakken. Een melodie met gewoon... soms wil ik theoretisch een orenkant op gaan qua melodie. En dan zit ik ergens in de vensterbank en dan leer ik eigenlijk toch die eenvoudige melodie. Dan denk ik van ja, dat moet ik gewoon wijzen. Ja, dus toch puur op gevoel. Ja, steeds meer op gevoel. Want wat doen heeft het zelf wel even. Ik denk dat een talent als die gauw in de hoeken van de muzikantenmuziek zit. Hè? Ja. En dat maakt niet uitlezen wat muzikantenmuziek, maar dat is vooral van muzikanten heel erg leuk. Ja.
Met die jaren alle breekjes en Ja. de tempo dingetjes. Ja. Weet ik allemaal wel net. Prachtig. Akkoordenschema's. En Nee, spanning. Maar, ja. maar de gewone leek denk dan... Ja. net altijd, ja. Ik bedoel, het is net zwart-wit. Maar Nee, nou daar was ze snel bij. Maar ik heb het gevoel dat maar de nieuwere muziek nee, ik vind het Wat dus wel- heel melodieus en heel pakkend. Ja. redelijk toegankelijk Ja, bloed. ja. Ja. Nee, ik heb wel echt muzikanten mee maken die op een gegeven moment in een heel iets wereldje zien. Ja. En dat mij echt. Dus, Ja, zeker. Ja. maar ik heb het idee dat het wel grutter wordt. Ik wil heel graag Grutter. Ja. Ja. Geef aan hoe we praten. Eerst maar even naar ja, toch de onleering. Want dacht heel lang als Wiebe. Ja. Best het Loon in West. Maar Wiebe als band. En Oranje Zaterdag hebben we even een soort interview gedaan. En toen zeiden ze al, ja, dat skuurde toch van mijn gevoel. Hè? Ja, zeker. Het Ja. Wiebe stier wel, maar het weer net 100%. Nee, in 2015, nou, toen brachten we dat album uit, bracht ik dat album uit onder de naam Wiebe Kaspers. En ik hier het idee van, als we als band teruggaan, maar als trein, dan gaan we drie keer zo hut. Dan gaan we, en eigenlijk ben ik toen ik wel achterkom van, ja, ik werk hier helemaal net zo. Ik werk hier gewoon, ik moet bepalen wat er gebeurt, is maar. Omdat het in mijn holle altijd heel erg snel al gaat. En dan had ik de volle rekening hou met wat er om je heen gebeurt. Dan sluit ik mezelf enorm op. En dat gebeurde eigenlijk te lang. Dus ja, voor mij... ik moest meer vrijheid hebben. Dus vandaar is dat ontstaan. Ja. Wie dat een antwoord op die vraag? Want ik ben de vraag eigenlijk voor je. Ja, nee, maar ik denk dat logisch is voor het proces Westies is. Maar ik die dubbelhit. Aan de ene kant heel individueel bezig wezen. Ja, Alleen een noemerschreeuwen, alleen Ja. de hele dag om die muziek denken. ja, En dan vervolgens maar naar de boetewereld. Want er was er 2 muzikanten bij die. ja, Maar dan werken ze together. Dus hij zelf, Siep, G-Reinders. Maar dat best ook wel mij uiteindelijk maar dat ik het publiek het leuk vinden. ja, Het zijn ook 2 werelden. Hè? ja. En ik snap heel goed dat soms botst en schuurt. En dat wordt een eigen regisseur bedoel. Ja. Ja, en ik ben net zo goed in de leiding pakken. En zeggen van, nou, zo gaan we het van en we beginnen... Dan wekst die indruk wel weer. Ook die, Nou, mooi. Ja, nou, ik heb het wel leerd al 2 jaar, maar ik vind het nog steeds wel lastig. En dus het wordt ik heel lang voordat ik de knoop terughakken koer van, oké, dit met oors. die maten, om het even plat te zeggen, Ja. de muzikale maten, Daan en Florian. Begreep me deze worsteling? Nou, toen ik in mijn kamer weer een donderdag bij Heldere Hemel. Ja. Dus dat, ja, dus die hebben dat net echt onkomst jongen. Wij hier met z'n drieën net echt een cultuur van dat alles maar kort deelst in de zin van dat alles wat dwars zit, dat staat op tafel lijst. Dus ja, dat is wel heel lastig. En ik ben heel erg bezig om dat te veroordelen. Want ik vind het heel prettig om gewoon maar een groep muzici te werken. En ik vraag altijd iedereen van, goh, is er wat? Als er wat is, bel je dan makkelijk. Want ik vind het prima om. En ik wil heel graag dat iedereen zich goed voelt. En dus ja, zij zeggen dat net aankom. En op een gegeven moment... ik zal net al te vol ingaan op hoe het persoonlijk voor hun viel. Nee, Maar het is geen roddelprogramma, maar het gaat Maar om het het- proces en we hebben... Ja, muzikale maten. Ja. Ja. nee, we hebben uitgebreid praten. En ik heb... Hoort het er niet eens wat? Nou, dat hoort een hele hoop, ja, voor hen, absoluut. Dus dat is voor hen ik heel lastig, dat begreep ik heel goed. Aan de andere kant verhoort het net zo volle, omdat we blijven gewoon spelen. We spelen ik dezelfde nummers. En als we in de studio zitten, dan... Ik vind het altijd heel prettig om een muzikant in zijn waarde te laten, droeg ik tevreden van, goh, kom maar mijn ideeën. En uiteindelijk bepaal ik nou, dat verhoort even van wat gebeurt er daadwerkelijk op de plaats. Ja. Maar kom maar mijn ideeën, verras me maar, dat vind ik hartstikke leuk. Dus ik probeer iedereen er wel heel erg bij te houden. Dus wat dat betreft zullen denk ik voor hun uiteindelijk net zo heel volle verhoren. Maar ja, ze zijn wel een deel van de regie kwijt. Ja. Ja. Ja, want toen is het nou wisselend met andere muzikanten. Ja, Zo is het ook gepresenteerd met Ja. een aantal strikkers en Natario van Venen. op gitaar, ja. Gitaar bijvoorbeeld. Dus Ja. dat is een hele andere samenstelling. Absoluut. Maar
Ik werk vaak met Siep. En Siep zou eigenlijk van er moest meer kleur in die muziek krijgen. Dat is gewoon heel belangrijk. Dus is te vol in het basdrums piano. Er moet meer kleur bij. Dan moest die verrassen laten terug horen dingen. En dat gebeurt nou. Spannend, hè? Ja, maar zo leuk. Ik speelde vorige week een huiskamerconcert met Isabelle Doodhagen. Zij is een van de Fjouwer Striekers. En zij speelt het zo ontiegelijk mooi. Dat het gewoon voor mij een enorm feest is om in zo'n huiskamersetting gewoon weer dingen uit te proberen. En te genieten van wat er al je klinkt. Ja. Ah, mooi man. Ja. We gaan muziek draaien van Jeff Buckley. Ja. Ah, fantastisch nummer. En dus vredig specifiek naar een live-opname. Van in dit geval de BBC. Die konden we gelukkig vinden. De BBC zet net zo volle online. Nee. Dat wil heel bekennen. Toen ik dit voor de eerste keer, want ik hoorde natuurlijk de albumversie heel goed. Of heel goed, die hoor ik. En ik heb me hier hier naar zitten te zien. Dat zij dus gewoon on the spot voor een breed publiek is, maar op een radio. Nou ja, op een radio is het altijd even wat spannender als in een podium. Maar dat moet gewoon goed. Het wordt gewoon perfect. Maar zij doen het echt helemaal perfect. Dit is wat hij met zijn stem al een keer doort en kind. Dat wil ik graag. Maar Nou, hij is echt indrukwekkend. Qua, ja. Vierste betiert overleden. Ik kreeg eens even Cassidy, maar hij wordt het echt nog meer dan Eva Cassidy met zijn stem. ja, zeker. Ja. Ik lees een documentaire over hem Sean, en dat had ik van zijn huid. Maar ik kreeg een Tim Buckley. Die maak ik heel mooi vestjes, maar Jeff giet een stapje verder. Maar ja, goed, hij van jongs af aan al met zijn stem bezig is, dat is prachtig. Jeff Buckley, who will be returning to Britain for a major London show in early March. And that's all from The Late Show tonight. Fintan O'Toole will be here tomorrow with the soprano Amanda Rucroft, the poet Paul Muldoon, and the censorship row over Abel Ferrara's Bad Lieutenant. But from me, good night. Ja, zo kondig je dat op bij de BBC. Grace, Jeff Buckley, die het echt tot in de tien daar het nummer proberen op te halen. Dat doet hij geniaal trouwens in deze opname. En dan, het zou keurig ook Ja. Ah, wat is trots, hè? Wat een muziek. Bizar. Ja. Ja, we gaan volgend jaar een Jeff Buckley programma doen. Met Tjeerd Barkmeijer. Dat is een dirigent en arrangeur. En met een redelijk klassiek ensemble. En gitarist erbij. En dan nummers van mij en van Jeff Buckley herarrangeren. Spannend. Dat laat op de plank doen, ja. Met al je nog, maar... Nou ja, we beginnen zijn stadion op naar die takkomst. Ja, je leidt hier het geboortekaart van Caspar. Leuk, hè? 3 minuten van Johan, officiële tijd. Maar de wies wat doet tijd. Ja, dat klopt. Het aantal gram staat erop. Nou, ja, dat is streefgewicht. Ja. En in 1890. Nou, welkom Klein Wonder. Ervaar je dat ook als een klein wonder, dit? Nou, ja, wel in de zin van dat ik het de stap zetten heb. Dat ik zag ook wel zo lang in onhikt. Wat wie het moeilijkste erom? Misschien vaststellen om de ruimte te pakken, of niet? Ja, en meest kleur te stellen. Want ik wist dat zij het net leuk vinden zo. Dus ik heb op een gegeven moment heb ik maar alles op papier zetten. En ik heb dat maar voorlezen, want ik wist van dit vind ik gewoon zo heftig. Dus in tranen heb ik dat hele stuk voorlezen. En dus daar schrok ik natuurlijk ik wel even van. Hoe stoot die bon mij in dit geval 2 medemuzikanten, hoe stoot dat ervaart? Ja. Maar dat we net even maar een samenwerkingje. Nee, en eigenlijk, van mijn gevoel heb ik hier mijn hele leven Natal heeft. Vanaf het moment dat ik eigenlijk het idee kreeg van, hey, ik wil zelf eigenlijk die zanger wezen die op het podium stiert. En daar ben ik maar begonnen in 2006, denk ik. Mijn muziektheaterduo, dat hebben we tot 2013 gedaan. En ja, daar ervaarde ik eigenlijk hetzelfde. Van, goh, ik ben net iemand die het beste gedijt in de samenwerking. Ik ben gewoon het beste, ik ken mezelf eigenlijk alleen maar de vrijheid Jan, als ik de regie in hand heb. Dus ik ging het daar op dezelfde manier. Ik werd in tranen, moest ik tegen die jongens zeggen van, ik look dit gewoon net meer. Uiteindelijk was het wel te warm. Ja, een visselet. Toch jong? Ja, nou ja, zo zeg ik dat net, maar... Neem die verrakseling op mezelf. Kun je heel
leerzaam bij? Ja, alleen ik merk wel dat ik ben van al jongs van eigenlijk weet ik wel wat ik wil. Alleen dat doe ik net. Omdat ik te volle rekening hou met wat er om je heen gebeurt. En, Nou ja, dan ben je een sociaal wezen natuurlijk. En ja, oren mensen komt ook weer net scherder. Hè? Dus het is natuurlijk een heel raar dilemma. Denk ik. ja. Dus misschien moet ik dat sociaal een beetje varen laten. En nou schreeuw ik pas eigenlijk de nummers. Als ik nou een nummer schreeuw, dan ervaar ik pas van oké, ik dacht nou gewoon wat ik eigenlijk altijd al woe. En nou ken het. En dat is eigenlijk een soort totale creatieve vrijheid Ja. die stem bij ons spreekt. Nou ken ik gewoon de enige criticus die in mijn omjouwing is, dat ben ik. Het is een verschrikkelijke criticus, maar het is heel moeilijk om mij diegene te werken. Maar Het is een wat populaire vraag, maar is het bij tijd en wijle best dreig om Wiebe Kaspers te wijzen of niet? ja, in het artistieke proces absoluut. De muziek, de privé zit, dat ligt aan die, maar ik bedoel de muzikant Wiebe Kaspers, is dat ingewikkeld voor die? Ja, ik ben een enorme twijfelkont, maar ik ben nou heel blij. Ik heb Perfectionist. Theo dat is mijn manager. Thea doet de marketing en Bart ben zijn klankbord. Dus dat is gewoon heel fijn dat ik wel mensen achter me heb. Nou, hier van tevoren ik even hoor. Dat even een ding spuik is en dat mensen daarvan zeggen van oké, dat moest wel dan en dat net. Maar was Woldorst dus heel bewust, dus nog bij die muzikanten bezig waar wollen, waar net en, welke, Ja. en wanneer, in welke vorm wol. Ja. Want dus hij is alleen weer van die striekers. Daar ben ik wel alleen maar op paard. Dus. Hier is er oor aan de zaterdag fjouwer striekers bij en een gitarist. Ja. Maar doe je ook wel met Daan en Florian. Dan had je een bassist en een Drummer. erbij. Ja. Dus die keuzemogelijkheden, daar draait het dus om. Ja, ik wil gewoon per nummer en per optreden zien wie pas je daar het beste bij. En ik wil heel graag, ik ben heel blij dat ik mijn meeste werkje die ik, hoe moet ik zeggen, toonmaatje. Want Florian, bassist, zit altijd gewoon onderin. Het is gewoon een hele basisfunctie. En Daan, die werkt net maar toon, maar mijn ritme. Dus ik werk hier nou maar meesten die ik onderdeel binnen van de harmonieën. En dat heb ik eigenlijk nooit in. En dat houdt me een enorme vrijheid en mogelijkheden tot kleur. Met de oranje zaten we Duke, fantastische zangeres trouwens. Heel knappe En zaken. dan zien dat jullie uit Friesland met natuurlijk in Wat een Amsterdam. stad. Ja. Jurgen Vlien hebben ze al eens een keer in Noordwien gehoord op het Freeze Festival. Ja. En, toen vol ze al op. Heel groot talent. Is dat ik zo'n dame dat denkt, nou, ik ga een duet in de holle. Ik belly Duke. Ja, en er laat al wat. Tenminste, ik ben Daar al lijkt maar wel wat clear. ik ben maar een duet bezig, maar ik ben een enorm criticus. Dus het met nog één wachtje tot ontplooiing. Ja, maar maar geweldig. Nou ja, zij is misschien de talentfase ook al wat voorbij, denk ik. ja, nou, zij moet nog terugbrengen. En ik hoop dat dat komt, want iedereen verdient het om haar te jaren. Ja, ze is echt een hele goede stem. Ja. En wat ik heel mooi aan haar vind, zij hoeft eigenlijk net zo heel vol te doen. En dan is er al heel vol gevoel en karakter in die stem. En dat stuurt wel om bij mijn composities, denk ik. Want, wat is de wanneer, Kasper? Wat zit er op stapel? Er komt een album uit? Nou ja, dat is pas oorlier. Ik wil eigenlijk elke 3 maanden een nieuwe single uitbrengen. Waar ik gewoon 100 punten achter staan. En dat is wat ik eerst even fixen moet, zeg maar. En ondertussen ben je mijn Siepel op een paard. Ja, massief wel op een paard. Er ben ik nog muzikale activiteiten, is met de noise. Maar ik merk wel, ik wil heel graag een beetje narrowen, hoe zou je dat, toespitsen op één ding. Dus daar ben ik wel mee bezig. Dus eigenlijk steeds minder dingen eromheen. Even de orenkant, de zakelijke kant. Ik bedoel, Jarwert, als een hoes kocht. Ja, Dus Heid. ja. Dat wordt net zo heel lang meer, nevens mij. Er is ook iets van bal op de plank, als de dakgoot lek is. Ik ben een part niet zei, zit ik nou zijn patiënt vertje. Even simpel, ja. Maakt het dit onzeker ten opzichte van? Nou, ik heb het geluk gewoon dat tijdens mijn conservatorium ben ik al begonnen te spelen. En eigenlijk zonder dit heb ik nooit inzetten oor geld. Nee. Soms verdienen ze even niks in de mannen. Maar dat is handel je dus. Ja, ik heb een vriendin die stiert voor de klas. Dus dat Ja, is nee, fijn. ik heb net om de bedragen en hoe je dat organiseert. Maar Nou, ik heb de bedragen bij me, maar... Nee, het kan in die systeem zitten. Want hier wordt heel onzeker ervan. nee, ik ben... Dat hast u dus net. Nou, we hebben
Ik heb 2 jaar vakantie gehad. En dat mag je eigenlijk net zeggen, want voor heel veel mensen is het heel dreig geweest. Voor de culturele sector is het heel zwaar geweest. Ja, ik onderbreek die voor, want ik heb een heel grote mensen uit de cultuursector. Aan de ene kant zijn het zakelijk weer een ramp. Ja. Maar heerlijk. Het Och, en op man. een beter moment komen. Nee, voor mij ook net. In die groep of net? Absoluut, want voor u als band, de trein denderde terug. En dat En voor daar de terug. hele grote muzikanten. Elke keer dat er een optreden bij kwam, viel ik van oké, ik wil het eigenlijk net meer, maar we doen het gewoon. Ja. Dat we in het allerlaatste stadium meer. Dus op een gegeven moment stoppen het. En toen dacht ik van oké, nou, is dit het moment dat ik van mezelf zit. Ik oké, dit gaat even helemaal verloren. En in die 2 jaar huiskocht dus en verbouwd. Ik heb 2 jaar bouwvakker geweest. In het begin heb ik geen idee hoe een kastje timmeren moest. Maar nou heb ik in principe alles zelf, maar wat hulp van timmerman zelf dienen. Ja, en zeer betrouwbare bron verneem dat sterk daar behoorlijk perfectionistisch in. Dat klopt, ja. Ik ben fan van mooie sierlijstjes en dan altijd in verstek en dan ik. Er wie op een gegeven moment in feestje er moesten trialisten in verstek bij me komen, zeg maar. Dus nou ja, dat vind ik leuke ding. Hoeveel weken had dat kosten om dat te bedenken en uit te vieren? Nou, de slipkeer met het heel lang worden, maar dat is wel heel erg mooi. Dus, Maar alles hing het en het lekt net. En zo, nee, en, het heeft heel lang lekt, maar het is nou alle keer dicht. dus de familie Kaspar Zit droeg. zit droeg. Ja. Mooi. Dat het jou toe. Want dat wel waar is, ik kom je de woorden. Ja. Voor mij waait het er altijd bij de jaar. Het is bij ons, wij wonen op een plekje waar de Zuidwestenwind heel lang tijd heeft om on te sterken. Dus al die joen, ik weet niet als dat dan wist, hoe stwarmen het. En het hele huis gaat heen en weer. De veel stonden juffers die daar in de slipkamer zitten. Dat hele huis beweegt. En dat is best wel eng. Maar om op die vraag waarom te komen. In die 2 jaar heb ik toch alles zelf gedaan. Heel volle yield besparen. En nou, we hebben een redelijk lietse hypotheek. Dus Geen stress. Want Geen stress. Dat is een beetje de bottom line. ja. Dus sommige mensen worden heel zenuwachtig van. Lezen er s'nachts van wekker. Mijn- Die worden daar heel krampachtig in. Ik eerlijk zijn meesten muzikanten verloren in om die heen. Ja. Want die begonnen het als hobby. En nam dat dan misschien wel heel serieus. Maar diegenen die dan de kar maken om hun bestaan van te maken. Dat wie een beetje 50-50. Die leven helemaal op. Ja. En de oren waren er heel ongelukkig van. Ja, ik ben echt een gezegend mens. Maar alles wat Ja, ik wij zijn blij. gekregen heb. Ja. Ja. Want is stress killing van die schroewerij of niet? Nee, van stress. Ik heb meestal wel stress. En dat vind ik heerlijk. Voor mij begint het weekend op tonsjes. Of de marathon begint op tonsjes en op 19 als ik thuis kom. Zeg maar er ben van die weekend bij dat ik, dat is om 4 uur in die mat staps en 8 uur er weer uit moest. Maar ik vind het heerlijk. Straalstrik bij, prachtig. Ja. Ik zit er ook net door in. Maar één ding van die wet, Kaspar, dat mag je dan even uitlezen. Van de geschiedschrijving, waar komt die naam bij? Ja, het lijkt van de hond Kaspers en Kaspers, Kaspar. ja. Ja. Is het zo simpel? Ik wil het graag persoonlijk houden, dus ik zie de twijfel tussen Kasper en Kaspar. En ik zie het bij Siep in de auto. En ik vertelde hem dat ik alleen trok en onder de naam en dat het Kasper of Kaspar was. En toen vertelde hij van ja, maar dat heeft hij jou Rilien nog verteld. Want toen zit ik een keer bij hem in de auto op naar Alphen aan de Rijn bij een optreden. En toen hier hij inderdaad zei mij van god, dan moest alleen terug. En dan moest onder de naam Kasper terug. Dus dat kwam heel mooi te geren en dat viel. Toen wist ik van dit is wel een goede keuze. Is Siep een beetje mentor of is het meer een pratenkist? Nou, wel een mentor op het gebied van onze muziek is, nou ja, we hebben een hele hoge achtergrond natuurlijk. Maar hij houdt heel erg van de Eagles en daar hou ik enorm van. Hij is iemand die omdat hij zelf volle ervaring heeft op het podium. En hoe hij zeg maar een menigte omarmen kan. En hoe hij dat besproeien kan. Dat is voor mij een enorm groot voorbeeld. En hij heeft zelf volle ervaring in de muziekwereld. Ik in het productionele daarvan. Dat het wel echt een mentor is voor mij. Ja. Ja. Onmogelijke vraag, ik vreemd toch? Wanneer is Kaspar voor die slagen? Is dat live in Heineken Music Hall of leidt hem dat meer op het creatieve? Dat is de plaat der platen of de song der songs eindelijk schreeuwen? Nou,
Kies Joe Jackson een beetje. Ja, Die had... die had linkervallen hier als ik. Ja. Hij is gelukkig nog ouder dan mij. Ja, hij heeft ontiegelijk volle albums maken en steeds Joe Jackson erin. Hij heeft zijn eigen saus, maar heel volle genres. Maar verschillende muzici ik. Dat vind ik heel mooi om gewoon om de 2 jaar een album mee te brengen. Dat is mijn droom. Maar ik heb altijd zo van, ik zou heel graag het helje willen dat ik ergens in een podium speel en dat ik weet, er komen minimaal 100 man. Dan is van mij helemaal slagen. Maar na de sneun en de sfeer ervan en de warmte is het voor mij eigenlijk al slagen. En als deze man onder het werk zien was, dan kan het echt komend weekend Theater Snits. 8 oktober zet het in de agenda, dames en heren, want dan staat net Wiebe, maar Kaspar. Ja. En in welke geerstalling? Bas, drums, striekkwartet, gitaar en ik zelfs. Helemaal volle bak dus. Ja. Hartstikke. En we spelen in een cirkel. En meestal zitten er omheen. Dus dan is just als publiek just heel erg de interactie tussen de muzici. En best eigenlijk zit een beetje in de band, zeg maar, als publiek. En dat is meer witte worst. En deze man volg je worst. Heel simpel. www.kaspar met een K en dubbel A.nu. Ja, Wiebe. Dank u wel. graag dingen. En als het op die site te lonen komt, dan juist dit nummer. Er is nog net officieel een release geweest namens Kaspar. Dus ik broek dit maar even als voorbeeld van Helemaal goed, ja. naar je muzikale toekomst. En ik wens je alvast een gezegend vaderschap daar. Dankjewel. Ja. En wij zorgen die... ik weet nog net... Ja, we hadden er gewoon in... De komst naar de Noorderwind Studio. 28 oktober. Jou van tevoren alleen trommen welke muziek anders Ja. komt. Dan kunnen wij de goede microfoon stellen. Ja. Heb je dat man? Have fun. Dank. Bedankt. Bedankt Willem. Take